Als je blaren in je ondergrond hebt, dan kan het een teken zijn dat je vocht in je kozijn hebt of in de deur of het onderdeel wat je aan het schilderen bent. En dat moet je zien eruit te krijgen. Maar deze blaren die erin zitten, zouden ook zomaar kunnen dat het komt omdat er bepaalde zoutaanslagen in je ondergrond zitten. En dan dat zout drukt die verf naar buiten en dan krijg je van die blaren. En heel vaak zie je als de zon erop schijnt dat dan die blaren naar boven komen. Dan zie je in één keer heel veel blaren op je ondergrond en is de zon helemaal weg. Dan gaat het eigenlijk weer terug en dan zie je dat veel minder. Nou, heel vaak zie je dus dat als je die blaren hebt, dat je denkt van hé, misschien zit er wel heel veel vocht in mijn ondergrond en geeft dat nou schade aan mijn kozijn. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Nou, je moet een paar dingen begrijpen. Dat die vocht die erin zit, dat is dan opgesloten in die blaar. En als je dat erin laat zitten, dan trekt het natuurlijk in je kozijn. En dat zijn dus tekenen dat je kozijn misschien heel erg nat is. En moet je dus zorgen dat je die verflaag helemaal verwijdert. Zodat het kozijn goed door kan drogen. Misschien een vochtdoorlatende verf op aanbrengen. En dan kan het kozijn goed uitdrogen. En dan kijken ook waar dat vocht vandaan komt. Misschien heb je wel een lekkage bij de kitnaden, dan moet je dat dichtmaken. Dus dat is altijd even afhankelijk van hoe je ondergrond eruit ziet en waar de schade zit. Maar dat moet je even controleren, komt daar vocht uit of niet. Dus als je zo'n blaar hebt, kun je ook even met de naald inprikken. En dan kun je zo eruit drukken, kijken of er vocht uitkomt, komt er niks uit. Dan zou het ook zomaar kunnen zijn dat er alleen maar lucht in zit. Nou, dan zou die blaar kunnen komen omdat het zout wat in die ondergrond zit, op den duur die verflaag naar buiten toe duwt en dan heb je zo'n blaar erin. Nou, is dat nou schadelijk voor je ondergrond? Nou, dat soort blaren maakt het eigenlijk helemaal niet uit. Dat kun je er gewoon erin houden, dat kun je erin hebben. Dat zal geen houtrot veroorzaken. Vaak komt dit omdat je ondergrond al hartstikke lang met die verf erop zit. Misschien zit die verf al wel 8, 9, 10 jaar erop. En dan gaat op den duur gaat die verf loskomen. En heel vaak zie je dat mensen blijven schilderen. Weer een nieuwe laag, weer een nieuwe laag. En die verf wordt niet verwijderd. Nou, in de regel zeggen ze wel eens van, als je eigenlijk kijkt van papierwerk, zeggen ze van nou eigenlijk om de 8 of 9 jaar zul je eigenlijk alles weer kaal moeten maken om dit soort problemen te kunnen voorkomen. Alleen jij begrijpt wel dat als ik dat bij een klant ga verkopen van ja, alles moet eraf, dat is nu al 9, 10 jaar geleden, dat de klant zegt ja, dat wordt wel erg prijzig. Dus vaak bespreek ik dat wel van tevoren met mijn klanten, maar zeg ik wel van nou laten we het nu gewoon zo onderhouden zoals het nu is. En mocht er dan een blaar komen, ja, dan is het een stukje eigen risico. Of je moet nu alles kaal maken. Nou, meestal nemen ze graag dat eigen risico. En dan zeggen ze, nou als er dan echt een blaar komt of meerdere blaren, dan halen we dat onderdeel helemaal kaal. En dan schilderen we dat weer opnieuw. Maar we gaan niet het risico nemen dat eigenlijk alles misschien al wel goed vast zit. En dan ga ik nu alles kaal maken. Dus dat zijn even dingetjes die je moet bedenken. Dat zulke blaren hoeven geen schade te geven aan je ondergrond. Je moet even testen of er in ieder geval vocht uitkomt. Maar als dat niet zo is, kun je hem rustig laten zitten. Het enige waar je wel aan moet denken, zo'n blaar wordt op den duur natuurlijk wel steeds harder en harder. En dan kan die wel op een gegeven moment, als jij het niet oplet, breken. En dan breekt die en dan kijk je eigenlijk precies op die ondergrond. En als daar dus vocht in komt, dan gaat daar dus het vocht wel naar binnen. Dus je moet ze wel in de gaten houden. Soms is het ook goed om die blaar even los te krabben, eraf te halen en misschien wat bijwerken. Dat kun je bijvoorbeeld met de Renofill doen. Dan kun je hem even een keertje gronden, die plekken. En dan werk je hem even bij met wat plamuur. En dan kun je misschien dat kozijn van hoek tot hoek schilderen. En dan heb je hem ook weer netjes. Dus dat is een stukje onderhoud wat je moet doen. Nou, dit soort problemen, die kun je nog veel meer voorkomen. Ik heb hier een pdf, dat is voor buitenkozijnen schilderen. En in mijn pdf bespreek ik dus dit soort problemen over blaren. Er staan heel veel onderwerpen die ik met jou doorneem tijdens het klussen. Kijk, hij moet nog even laden bij mij, zo'n wat oudere iPadje. Maar er staan heel veel onderwerpen die ik bespreek met jou. En die worden in de pdf beschreven. Nou, dan kun je bijvoorbeeld denken aan de start van je klus. Hoe moet je nou starten? Hoe ga je nou je kozijnen behandelen vooraf? Hoe ga je
kijken wat de schades zijn. Nou, hoe breng je dat in kaart? Nou, dat beschrijf ik hier in de PDF. Ik beschrijf bijvoorbeeld ook, noem maar even een gedeelte over het schoonmaken. Hoe moet je nou schoonmaken? Waarom? Kijk, heb ik hier ook over Sint-Mark. Dingen over Sint-Mark vertel ik je daarover waarom ik dat zelf liever niet gebruik. En aan de hand daarvan geef ik je ook nog wat foto's van wat eventuele schades uit kunnen voortkomen. Ik bespreek bijvoorbeeld het gedeelte over schuren. Waarom moet je schuren met bepaalde korrel? Wat is daar handig aan? Onderwerpen als bijvoorbeeld jij hebt een kozijn en dat kozijn is al een deel de verf eraf. Nou, dan pak je dat. In de PDF zoek je dat op vanaf welk gedeelte jouw kozijn eruit ziet. En dan kun je vanaf daar de beschrijving verder doorpakken. Misschien is je kozijn nog redelijk goed. Nou, dan kijk je vanaf dat gedeelte. Mijn kozijn is redelijk goed. Dan moet ik deze stappen doen. Nou, die beschrijf ik allemaal in de PDF. En wat heel handig is aan deze PDF is dat je de fouten die je misschien tegen kan komen op jouw kozijn, kun je hier wel vinden. Kun je even doorlopen. Aan het begin heb ik een gedeelte staan van de onderwerpen. Dus dan kun je daarin kijken. Ik zal eens even kijken. Hier bijvoorbeeld een gedeelte over de kit. Hoe moet je de kit dan aanbrengen? Waar moet je op letten? Of die kit nou lek is of dat die niet lek is. Want heel vaak krijg ik foto's van mensen. En dan blijkt die kit gewoon lek te zijn. En dan hebben ze dat helemaal niet door. En dan hebben ze de hele boel geschilderd. En dan hebben ze daarna heel snel weer schade. Nou, dat soort zaken bespreek ik in de PDF. Hoe je dat kunt doen. Gedeeltes van bijwerken. Hoe werk je nou je kozijn plaatselijk bij. Zodat je niet het hele kozijn hoeft te schilderen. Want dat is ook heel vaak zo. Hè? Dan gaan ze het hele kozijn schilderen. Terwijl het plaatselijk genoeg is. Nou, al deze onderwerpen bespreek ik in mijn PDF. Het is een PDF van wel ruim 52 pagina's, of ruim 50 pagina's vol. Met allemaal handige adviezen en tips hoe je dat kunt doen. En de problemen die jij op je kozijnen zou tegen kunnen komen, kun je hier meestal wel in vinden. Het is natuurlijk niet, het wordt niet helemaal beschreven met houtlood en zo. Dat pak ik misschien wel een andere keer een nieuwe PDF voor. Maar dit zijn allemaal de meest gangbare problemen die je tegen kunt komen. En ook dingen die je waarschijnlijk nog niet weet, maar wel hier in één keer ontdekt van, hé verrek, dat heb ik dus ook. Nou, dat kun je allemaal hier vinden in mijn PDF. En ik kan je zeggen dat ik heel veel vragen krijg van mensen van, hoe kan ik dit doen? Hoe kan ik dat doen? Mijn kozijn ziet er zo uit, hoe kan ik het oppakken? Nou, als ik daar advies voor geef aan mensen, dan betalen ze daar al meestal heel veel geld voor. Of veel meer geld voor dan dat die PDF kost. Want die PDF die kost jou €6,05. Dat is inclusief BTW, dus eigenlijk €5 ex-BTW. En voor €5 ex-BTW kun je deze PDF downloaden. En dan heb jij dus een hele backup om jouw kozijn te controleren. En meestal als ze mij vragen stellen, dat zijn vaak toch wel de meest gangbare vragen, die komen allemaal echt wel uit deze PDF. Dus het is vaak knippen en plakken om een antwoord te geven. Maar even een beetje, natuurlijk werkt het niet altijd zo, maar om even een voorbeeld te geven. Dus eigenlijk als jij voor €6,05 deze inkoopt, dan kun je zelf al het probleem nalopen en denken, oh verrek, dat is mijn probleem. Wat staat erbij? Hoe kan ik het oplossen? Of hoe kan ik het voorkomen de volgende keer? En heel veel mensen zeggen ook van, ja, ik vind de schildertips wel hartstikke leuk om te kijken, maar ik laat toch meestal mijn schilderwerk doen door een bedrijf. Nou, ook daar krijg ik enorm veel klachten van binnen van mensen. Dat ze zeggen, ja, ik heb het door een bedrijf laten doen en nou heb ik jouw filmpjes gezien. En dan zie ik in één keer dat er eigenlijk, nou begrijp ik waarom die schades erin zitten. Dan hebben ze het dus niet goed gedaan. Nou, ook dat is heel belangrijk als je die PDF in huis hebt. Dan kun je vooraf jezelf een beetje inlezen. En dan als je het schilderwerk laat doen, dan kun je ook die klusser of die schilder een beetje in de gaten houden van, hey, wordt dat wel conform de regels gedaan die het zou moeten doen. En natuurlijk, hè, daar zeg ik wel heel duidelijk bij, ieder schilder doet het op zijn manier. Ja? Dus het is niet datgene wat ik zeg, dat zo moet het. Maar heel veel dingen zijn wel zo dat je een bepaalde structuur erin moet hebben om het probleem of de schade op te kunnen lossen. En als dat dus niet gedaan wordt op die manier, dan kun je natuurlijk nog veel meer schade hebben met de ellende dat je dan dat nog bij moet gaan werken. En misschien wel stukken eruit moet halen omdat je daardoor houtrood hebt gekregen. Nou, ik wil je adviseren om die PDF te kopen. Dat doe je niet alleen maar
om mijn kanaal te sponsoren, want door jullie inkopen kan ik daar geld mee verdienen en kan ik natuurlijk nog veel meer van dit soort video's voor jullie maken. Maar ik adviseer je dat ook gewoon, zodat je een backup hebt als je gaat klussen, als je aan de slag gaat, dat je gewoon even die pdf, misschien heb je al een paar keer doorgelezen, of dat je dan als backup gaat kijken van oké, hoe staat het ervoor, mijn schilderwerk ziet er zo uit, dit is wat ik hier vind, ga ik dat op die manier oppakken. En ik denk dat je daar jezelf enorm mee kunt helpen om al deze dingen na te lopen, of dat misschien op jouw kozijn of deuren zit en daarmee je eigenlijk heel veel schade kunt voorkomen of sneller kunt oplossen. Want heel veel dingen die jij laat doen door een schildersbedrijf, geloof me, heel veel dingen zou je zelf al een deel kunnen doen. En natuurlijk, elke schilder maakt het misschien nog wel mooier, maar er zijn ook heel veel zaken waarvan ik geroepen word en zeg, joh meneer, mevrouw, als u het zo en zo oplost, dan kunt u dat zelf wel afronden. Dan hoeft u mij niet te betalen, want dan heb je gewoon jezelf heel wat geld bespaard als je een vakman moet inhuren voor die kleine dingen. Kijk, en als je nou echt een probleem hebt, dan kun je altijd een goede vakman inhuren. Maar belangrijk is, als ik zelf ook iets kan doen in mijn eigen huis wat mijn geld bespaart, doe ik dat liever ook zelf. En dan vind ik het fijn als iemand me daarin kan aansturen. Nou, en dat is ook mijn doel met de tips. Natuurlijk gun ik heel veel schilders een vak werken, dat ze dat kunnen uitvoeren en dat ze geld kunnen verdienen. Maar ik denk ook dat het belangrijk is dat als iemand het zelf kan doen, dat dat ook wel handig is dat ze het zelf kunnen doen. Nou, en met deze tips denk ik dat je daar enorm mee wordt geholpen. Nou, ik leg nog veel meer uit over vissenogen, over siliconensporen, hoe los je dat op, hoe kun je zien of die verf nou al te oud is, of dat die nog hartstikke goed is. En als die te oud is, hoe moet je hem dan oppakken? Is die nog goed? Moet je dan helemaal opnieuw eraf schuren en nog gronden of helemaal niet? Nou, al die dingen bespreek ik in de pdf. En ik denk dat je voor €6 dat je daar in ieder geval heel erg mee geholpen wordt. Nou, als je deze pdf wilt kopen over buitenkozijnen schilderen, dan kun je de link vinden hieronder in de eerste reactie of altijd in de beschrijving. Maar in de eerste reactie plaats ik hem ook voor je. En dan klik je daarop en dan kun je hem vanaf daar de pdf gaan kopen en toepassen. Nou, heel veel van deze schildertips die ik je nu allemaal ook vertel, heb ik ook toegepast op deze deur die je hiernaast kunt vinden. Daar leg ik je heel veel uit, laat ik je heel veel dingen zien, hoe je dat in de praktijk kunt doen en hoe je die deur heel mooi kunt schilderen. Ik zie je snel bij een nieuwe schilderstip. Adios.